Leo nooit de buienradar. Dit is toch het voor in warp Akremenes, de tweede aflevering en Mierskipcentrum Leppehem. Het plak waar heel Akremenes te jaren komt en ik hoor het warp om je vanzelfs. En eten en drinken, dat is ontzettend belangrijk in Leppehem. En ik moet zeggen, het begint hier ook al heel lekker te roeken. En dat het lekker roekt, dat klopt natuurlijk wel, want de kookclub is hier heel druk bezig. Dames, wat staat er op het menu, Joet? Dus dat zal wel een of andere fruitsalade worden. Een toetje of zo, een lekker fris toetje. En ben je al lang bij deze kookclub? Ja, al heel schoft. Nou, zo lang het besteed. Ja. Oké, en ga je hem wel eens iets maken wat je nog nooit de preun hier? Ja, wel ja. Dus het zijn net alleen nog maar oude recepten. Oké, dan steek je bij Petra Adema, hoofd van keuken. Petra, het feit dat er een eigen keuken is in Leppehem, hoe belangrijk is dat voor jou? Nou, voor mij is het belangrijk, maar ik denk net voor mij alleen. Voor onze bewoners is het natuurlijk ook heel belangrijk en voor onze gasten die we af en toe hebben. Het is het middelpunt van de dag, want voor u is het natuurlijk heel mooi dat we in Akkeren nog alles zelf en vers en ambachtelijk sieren. Dus dat kan eigenlijk net mooier, want dat komt in deze tijd net zo vol meer voor. En hoeveel maaltijden bereiden je hem thuis? Nou, op dit moment bereiden we zo'n 300 tot 350 maaltijden. En dat betekent dat we extern een 130 maaltijden hebben. En de rest is al hier op Leppehem. Zowel in het restaurant, waar we maaltijden serveren, of meestal op kamer eventueel. Oké. Nou, ik zou zeggen, je hier nog maar even lekker terug. En van straks wees ik hem natuurlijk alvast heel smakelijk eten. Bedankt. Ja, jij hebt een dame net te vregen, maar ik doe het toch. Mevrouw Woudstra, mag ik je vragen hoe oud je bent? Nou, zat er zijn ben ik 100 hier. 100 zo'n hier. En nevens mij ben je dan de oudste inwoner van Friesland, of net? Dat was er ik zijn, maar ik weet het net. Maar ik denk, ik moet het maar leeuwen. Ja, wij leeuwen het. Ja. En om nou te zeggen, steeds wel dat mensen ouder worden, dan houden ze zich wat minder bezig met wat er in de wereld gaande is. Maar dat is bij jou net zo, hè? Nou, nee, bijvoorbeeld een beetje op wegen te blijven. Lees je ook een kranten? Ik kan hem net meer lezen. Wat jaren dan misschien? Ja, jij al. Tenminste, daar ben ik bij dwaande. Ik heb nog de oudere kranten. Daar ben ik op geabonneerd. En dan heb ik nog het Algemeen Dagblad. Dat weer proef. En dan moet even aanvregen worden. En dan hier ik vliegen week, hier ik niks in de week weinig. Ah, dat is wel in de war. Maar je bent net zo lang verliezen, ben je nog een nieuwe hobby begonnen, hè? Bedoel je de kranten? Nee, dat schilderen bedoel ik. Het schilderen. Ja, toen weer kon het rijden. 103 wie je toen jou met schilderen begonnen bent. Ja, maar ik wie een lief beetje. Ik ben een jongen toch. Toen kreeg ik zo'n dingetje om in te vullen met mijn kleuren. En de plannen waren goed. Maar na 2 jaar later kreeg ik een grotere plaat. Nog zo'n 65 bij 60 denk ik. En die moest ik nog invullen. En het is wel mooi, maar het is hier een kunst. En toen win je 103 en toen dacht je, nou ook was echte kunstmeis. Ja, toen heb ik de drieste schoon aan die een klare vregen als ze nou het meest op een cursus hebben. En ja, ze nam het. Dat was goed. En het voldeed me best. Maar ik vond het hartstikke mooi. En toen dacht je vorige jaar van, ik ben net zo mobiel meer. En toen dacht je van, nou moet dat ik wat aan gebeuren. En toen heb je nog een scootmobiel aangeschaft, hè? Ja. Een rolstoel, nou dat hoefde net. Maar een beetje gang erin zetten. Dat wordt beter. En deze maakste lieds. Ik wil graag wat groter. Ik zou zeggen, je vreeg nog een nij aan. En Mike op je jitje komen trouwens, want je straks jitje binnen, 108. Dat zou ik wel mooi vinden. Nou, dan doen we dat. Ik kom op jouw jitje. Nou, ik ben net zo lang weer. Het is 3 maanden.
Prachtig, de kromme knillers, jongens. De vraag, waar komt die namen bij? Nou, dat is eigenlijk een heel lang verhaal. Dan heb ik een ballade doen maken, maar er waren vroeger minder twee reuzen. Kromme knillers en mankemijnen. En kromme knillers en mankemijnen die groeven toen de bonen. En kromme knillers die hier een hele grote nocht aan. Dat die blijven wat kronkelen en die maken de ene bocht naar de oren. En toen weer de kleer en toen zei er achterom. En toen zei er, ach krom, ach krom, ach krom. En zo is Akkerum als je namen komen. Oké. En hoe lang besteed je hem al? 15 jaar ben we nu. Dus we gaan eigenlijk wel een feestje van hier. Dat doen we het na hier. En ja, dat zien we wel hoe we verder gaan. We kennen wat mensen erbij broeken. En ja, we gaan protesteren alle weekend. Want ik jij ze pas iets over eenzaamheid in de groep. Is dat ook de reden dat je hem aansluiten hebt bij dit koor? Ja, dat is een van de grootste redenen. Hè? Want het is natuurlijk altijd een protewille. En we mij al hier graag jongen. En we gaan een nieuwe dirigent krijgen, dus het repertoire is... Dankjewel. Ja, en dan scoot je samen een man bij mij on. Ik wil je wat mij maken. Nou, dat kan je wel zeggen. Uw mem die woe van een man even naar Snits, naar de lapkepoep, om een lapje voor een jurk. Menske, wat heb je dat een kwaai. Maar lang omlet slagen we het toch. En toen gingen wij wel zin naar wat. En uw mem zei, wist wat we doen? We keep je een broodje gezond. Ik zei nog, een broodje gezond? Wat is dat? Nou, dat is een mooi lang bruin broodje met naai, wat tomaatjes, wat siepeltjes en wat slaat en een hele hoop mayonaise. Dat is een broodje gezond. Wij naar de broodjewinkel. Op het terras 10 van die regen op het tafeltje, daar kon je het zeggen, nou, ging je als je wat broeken wilde. En al heel gauw kwam uw mem met 12 van die dingen, iedereen een servetje. En wij aan het tafeltje. Meesken, dat was hartstikke lekker. Maar heel waar je het broodje, dacht ik al, dat slaat er net van je hoed. Ik kreeg moeilijkheden met koortjen en met klokken. En toen het broodje op wie, hield ik nog een heel servetje in de hand en dan kon ik weer de moeder maar uitvaaien. En dat was dat. Dank u wel. Ik sta hier ondertussen bij hele actieve mensen. Jong en oud is hier heel druk aan de gang. Waar ben je mee bezig hier? Wij ben hier de mooie monumenten van Akkermond uitbeelden. Staat je Jesjurgen, een wettentoer, kromme krils en mankemijnen, de tjerke die hierachter staat en de UDD. En Jo ben ik heel actief. Doe je dat al heel lang? Nee, ik doe het nog niet zo lang. Ja, echt net. Ik kom op werk. Maar nee, ik doe het nog net zo lang. Maar ik vind het wel leuk. Het gaat je heel goed aan. Ja. Ik ben morgen met Leppen hier. Oké. Leuk, hè? Ga je dan heel lekker hier onder... Oké. En zolang als ik leven heb, dan zal ik er ook weer. Ja. Ja, En je bent nou mooi bezig, hè? Jong en oud. Het dat ik een vervolg? Ga je hem jong bijvoorbeeld Akkerum terug? Dat stond wel op de planning. Maar toen is het jongen, dat houden we gewoon. Dan hebben alle beiden vrij. Dus daar maakt er een mooi uitje van. Nou, prima. Ja. Nou, die hebben geen lekker verder successen. Van de morgen binnen ik opnames maak hier leppen hier. Er is nog van alles meer te zien. En daarvoor schakelen we nou even naar de dagfilm. En waar zullen jullie zwemmen in het Leppenheem? In Leppenheem is een plek voor jong en oud. Voor iedereen wat te doen. Er zijn allerlei activiteiten te beleven. Onder andere het zwemmen, waar iedereen aan mij doet.
Naast mij, ondertussen ik naast Sander. Sander Mets, dat is het talent van de dijen. Want Sander, dat is dan wel een Indonesische Amelander die in Wergen wennet. Maar dat is eigenlijk ook wel een beetje akkerme talent, want de werkers hier, hè? Ja, klopt ja. Ik werk in Leppeheim. En dat doet, wat doet daar eigenlijk? Nou, daar coördineer ik de activiteiten. En dat ben een soort? Ja, dat ben een heel soort. We hebben natuurlijk een breed scala aan activiteiten. Maar het belangrijkste is dat de mensen gewoon hunzelf kunnen wezen. Ik ben het best wel aan ons te praten, Sander. Mooi is dat. Hey, en daarnaast maak ik nog theater. Ja, klopt ja. Op 3 juni had ik een voorstelling in de Harmonie. Nou, dat was helemaal geweldig. En dan ben ik wel een beetje bekend omdat die vorige oudlast wie omdat er een bommelding wie, hè? Dat klopt ja, dat klopt. Ja, dat zult dan gewoon niet hingen hoor. En wat zit je nou aan man om daarheen? Nou, hier rechts van mij Sietse Haima en links van mij op de accordeon Marijn Oud. Dat is een stelletje akkermers bij elkaar. Ja, dat klopt. Hey, je van de spelen, wat je nou aan? Wij gaan jouw ogen zeggen alles doen. Ik leer er helemaal in. Succes. Wees niet bang voor wat zal komen, kijk het om en leef vandaag. Laat je hart de weg maar wijzen, want ik weet je wilt het graag. Kijk me aan en durf te kiezen, denk aan ons en voel je vrij. Breek maar gauw die hoge muren, het is al duidelijk voor mij. Jouw ogen zeggen alles wat ik niet horen mag. Die verborgen woorden achter die mooie lach. Jouw ogen zeggen alles dat wat ik horen wil. 100.000 dingen, ook al is het stil. Zeg me maar wat je wilt zeggen, loop niet weg voor wat je voelt. Zeg me wat je nooit zou zeggen, daar is liefde voor bedoeld. Neem me mee naar al je dromen, ik wil zijn waar jij ook bent. Laat je masker nu maar achter, ik heb je altijd al gekend. Jouw ogen zeggen alles wat ik niet horen mag. Die verborgen woorden achter die mooie lach. Jouw ogen zeggen alles dat wat ik horen wil. 100.000 dingen, ook al is het stil. 100.000 dingen, ook al is het stil. 100.000 dingen, ook al is het stil. Achter mij zitten hele bijzondere meisken. Want die doen oors niks als schilderen. 2 schildersclubs had Leppeheim. En nou, als je hem geïnteresseerd bent, ze doen heel regelmatig exposities, Jan. Dus ik zou zeggen, kom eens een keer langs. En bij mij aan tafel is een hele jonge meid van nog maar 91 jaar scoot. Maar een zeer bijzondere hobby. Want mevrouw van der Hoek, jou schreeuw al haast 20 hier in dagboeken, hè? Ja, dat is zo. En schreeuw je dan echt alle dagen iets op? En ik schreeuw in het Fries. Ja, elke dag. Je kent je ik wel een van de morgen ga ik nog weer even schreeuwen. Maar dat oren, dat maakt er nog in van Joert. Ja. En in jouw familie, ben er al mensen die dat van je oernaam hebben? Ja, er is een beppensisser en een oerbeppensisser van 8 jaar. Die komt uit Greens, is van de week nog bij me west. Hij zegt, Beppe, ik doe hetzelfde dat Beppe ook doet. Ja. Nou, en dit doe je dus al 20 jaar. Dat is natuurlijk zeer uniek. Heb je voor een meisje hier aanwezig en een meisje thuis een tip? Ja, ik zou het alle mensen onrieden om te doen. Het lijkt een heel werk, maar als je het 1 keer doet, hè, want ik heb boeken over de oorlog, hoe het ging en zo wat heen. En toen wij nog lied zwingen. En dat is vinden de band zo mooi om nog te lezen. Ja, en het is echt weer. Hè? Maar ja, er is zo vol over te vertellen. En dus, ik zou zeggen, begin er alle keer om. Nou, laten we die tip van harte nemen en van nou, je het alle je schreeuwen in. Bedankt. We het talent van de dag hebben we al gehoord, maar eigenlijk zit naast mij nou ook een talent van de dag. Jan Kalsbeek, een verneemd toneelman in Friesland. Kalsbeek, je hebben karmaster geweest, je hebt toneelstukken schreeuwen, je hebt regisseerd. Maar je bent niks aan in je horen net op, want je bent in Leppeheim, ik druk aan mijn theater.
Ja, dat is een speeltje. Och, bij ons thuis dat we vroeger altijd een van alles toneel. En dat is erin zitten gaan en dat komt er net weer uit. Ja, het komt er wel uit. Het blijft zitten, je blijft het man. En Iris Vievelin toen vregen me mij om mij te doen aan de Grieze Lok. Dat we een theaterproductie die bedoeld was om wat propaganda te maken voor het oude Rijntoneel in verzorgingscentra Zavedhinnen. Nou, en dat is zo goed slagen dat toen vregen je mij laatste Perelien om voor de nieuwe vleugel van Leppenheim die diepen en waarom daar wat van te maken, hebben we echt die inslagen echt goed. En dat is de mensen zo bevallen. Hè, dat die kunnen net ophouden. Die ben besmet. Want je bent alweer met een nieuwe productie bezig? Wij zijn met een nieuwe productie dwanden. Ik roem in februari dus terug de grote seel van Leppenheim en dan weer er een tafel zit die vrouwen die zijn. Wij moeten haast wel los. Nou, wij binnen wel los. En waardoor er dan aan mij? Bewenners van Leppenheim? Bewenners van Leppenheim, vrijwilligers, personeel van Leppenheim. Ja, en soms een show waar ik nog van moeten nou iemand erbij krijgen en dat moet maar afwachten. Want zolang er leven is het er niet. En als er iemand omvalt, dan moeten we net raar verzien. Op uw leeftijd dan kan dat gebeuren. Dus mijn oren, en dat is een beetje het woordschap van de media, je bent er nooit te oud om weer dan ik maar te beginnen. Hè? Je kan er altijd terug in. Behalve had ik jou vreegje om te dansen, want dat ging jou net waan, hè? Nou, zeg we? Nou, ik ben benieuwd wat we krijgen. Wat dansje? Je bent dansen? Ja. Je had een mooi waarblouse. Je had een mooi waarblouse erbij aan. Akrum Doggert van in de Warp. Mooi dat je me er al hier wien en tot morgen. Sorry hè. Hoi. Let's go. People always say that my music's
to the top.